De nieuwe passantenhaven die in Waardsein is vergees en bedoeld voor wetterrecreanten die het even een boodschapje of kuierje willen. Er wordt al wakker gebruik van maken, liek als tradische toeristen uit Boksem. Dit is wel een ongeweest voor Waardsein of hoe Ja, zou je dat? vind ik wel. Vind ik wel, Want ja. het weer altijd wel druk, hè? Ik ook. En Ja, vrolijk. pas op. Ja, Ja. ja, ja, nee. Dan hier niet moeite een mooi plakje Ja, vinden. juist. Ja, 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 ja. dat was zeker. Ja. En vooral als je dan aan de binnenkant boert, dan zijn we allemaal vaste plakken, hè? Oornachtje mooi hier net. Havenmaster Spoelstra regelt dat. Goedemorgen. Welkom bij ons in de haven. U heeft een plekje gevonden, zie ik. Bent u van plan de avond te blijven of komt u uitsluitend even Woudsend bezoeken? Nou, wij wouden eigenlijk vannacht blijven liggen. Oké. Nou, het is goed misschien dat ik even uitleg wat de spelregels zijn. Want het is de bedoeling eigenlijk dat er uitsluitend mensen de haven inkomen die overdag blijven om even de horeca te bezoeken of een boodschap te doen. Ja. En overnachten moet eigenlijk bij ons in de jachthaven. Oké. Spoelstra is van camping en jachthaven De Rakken. Hij hoopt dat het oorspronkelijke plan nog uitgevoerd wordt. Ik zeg altijd, dit is de slagroom, zeg maar. Maar de taart ontbreekt nog. Ja? Dus we hopen dat we mooi snel een mooie taart bakken kunnen. Wat zou die taart wijzen dan? Onze voorzieningen die dateren in de basis van Jelve jaren 70 en ze zijn wel eens wat opknapt. Maar we zijn net meer helemaal bij de tiert. Dus dat weer een onderdeel van het plan. En door omstandigheden zonder er nou diep op in te gaan, is dat al even verloren en ben die plan nog aanpast. En nu hebben we een mooi stukje slagroom. Met de volle slagroom is ik niet goed voor de meest. Dwarpsbelang is blied maar de nieuwe haven. Het grootste probleem wat Woudsend had, en dat wordt nu gelukkig opgelost, is dat er heel veel mensen het dorp willen bezoeken, maar dat we heel weinig plek hebben voor kleine bootjes die even willen aanleggen om een boodschap te doen of op een terras te zitten of iets anders. Dus die varen door. En dat is jammer, want we hebben hier veel te bieden. En dat gaat deze haven voor een groot deel oplossen. Waar in Waardsein oornachtje wil verhuizen dus naar de jachthaven. En de Boksemers varen naar het boodschapje weer verder.